zich ontwikkelend de volwassenheid bereiken. Mag ik u deze keten, de ambtsketen die de macht van Suriname, de macht over Suriname symbolisch omhangen, zodat u als president van onze republiek die macht zal gebruiken in het belang van ons volk. Nu hoor ik de mensen schreeuwen, men leent geld. We hebben het gezegd. We hebben het gezegd dat we voor de voortgang van die ontwikkeling van dit land leningen zullen sluiten. Goedkope leningen met grace periods, goedkope leningen met lange looptijden, omdat je niet op je lauweren kan zitten en zeggen nou het komt wel vanzelf. Want als je alles zo laat, betekent het dat het achteruit gaat. Je hebt onderhoud, je hebt een stukje ontwikkeling dat je op gang moet brengen. Dus vanuit verantwoord beleid hebben wij gezegd, luister, we gaan dat doen om die ontwikkeling die noodzakelijk is om in elk geval de basis te hebben voor het beter hebben van de mensen, voor het verbeteren van de leefomstandigheden, om dat op een goede wijze ter hand te nemen, op een correcte wijze ter hand te nemen. Dat is het beleid geweest. Allemaal even, want if je met een calculatie voor dat 2016 die wordt een monificatie, hij heeft begroet in het broeien. Omdat ik nu momenteel problemen heb, toch? Je hebt de schulden om te betalen en wanneer je gaat kopen, een pakje brood kost wel bijna 5 Chinese puntjes bij. En dan moet je ze niet lang houden in huis. 1 dag of 1,5 dag. Want van binnen begint al te skimmelen van die broodjes. En dan hoe ga je verder als je rommel koopt? Ja toch, je wil ook gezond verder gaan. Waar we het beste terecht kunnen voor ons volk. We willen niet veel meer als dat. Maar wat we willen is dat heel simpel wat moeder natuur ons gegeven heeft op een correcte wijze, milieuvriendelijke wijze ontwikkelen en ervoor zorgen dat een groot deel daarvan ten gunste komt van de gemeenschap. Want daar kijk je dat naar een mooi kijkje voor en wat dat bekijken van maar nou nou weet ik de against het wat melk wat koffie da wat dat je aan boom da afuveli inomandinge paude ya wat pick do diro tenke wa VIP tede te kom da de ki udia wa fuka ule rabi wata no sapsuma e woro ko dape of na popnakkers of na IM Gold, maar watra mindrineti watra e doti en uit mopoko faden. Na de toedorpoet tussen Makakriki en commissaris Kodre. Gomit koku grong, gomit piki sarong na onder zee. Watra e doti duur dat we. Go to. Yeta go to de woko na wataini. Na aliba. So jinja wata ad ode shika ube. Als we een duurzaam systeem hebben die betrouwbaar is, dan gaan we met z'n allen daarin moeten investeren. Investeren kost geld, dus ik ga er ook van uit dat als onze president nog 5 jaar het mandaat krijgt, wij ook een nieuw tarief- en subsidiestelsel krijgen. En dat tariefstelsel vooral gericht zal zijn op die mensen die heel veel elektriciteit verbruiken. Dat die een reële prijs gaan betalen en dat met het subsidiestelsel uiteraard de mensen die dat niet kunnen dragen, niet kunnen betalen, dat daarvoor speciale voorzieningen getroffen worden. Dat hoort in een sociaal rechtvaardige samenleving. Over 250 van de bij stroomwamo. Awan say akutak en 15 en december me moest go pay minus op me nou kom. Maar me abif paying, omdat me nou te cashen dat voor me stroom tapu dan me op pay wis pa hoe begin, maar me moeite pay. Vooral over het energie en het water. Heel goed. Heel rustig met Gods wil. Ja, mag niet klagen. Toch ayari no opo bung ina kondre wanda mesitak no of uno lo mek moeite de man mek moeite dus daar. Ik denk dat ik ook moro en meno op tak ook moro de man moest lukusa de man kan doen aan kondre juno wan. Sameshi no de. Dus of me geen tanga
baka februari of de man om ik wat moeite voor een trafassie dan ik denk taki afvallen kokast. Wij moeten kijken naar de resultaten. De resultaten en het resultaat dat ik als main result beschouw altijd is hoe reageren de mensen. Hoe reageert de man van de straat. Yo na bota wan kan tego sana probleem hier wan. Alama efira model. Alama efira. Bota net te bota ta kon sana man efore uit dan na hier san toch. Eva matak a man efore uit dan na hier san toch. Ama beta ko bo acting dus also. No meer matak ko bo tu barki also na wa yari of na wa mo. Dus tamada ta kon sani. Amana ne efore dus amai hora volk zoete praatjes gewoon. Functies betreft die vrijkomen, als het een stukje eerlijker aan toe gaat, dan is er geen probleem. Maar er moet geen mensen zijn met dubbele functies. Dus er zijn zoveel afgestudeerden die zo lang wachten op een post of voor een baan. En de mensen die bijvoorbeeld al zo lang werken of al een functie hebben gehad en dan krijgen ze nog een extra functie erbij. Dus dat is geen positieve ontwikkeling. Ik ervaar het, ja, er zijn problemen, ja, maar we moeten God vragen, zodat Hij ons kan helpen, zodat alles toch goed gaat in het land, weet je. Want we hebben het niet in handen, maar God moet ook vragen om ons te helpen, zodat alles goed gaat. Dat we er niets aan hebben, dat we hier het land zullen gaan veranderen in een, noem maar op, El Salvador of weet ik veel waar. Ja? En in mijzelf denk ik een stukje Cuba of een stukje Venezuela, toch? Want dictators beginnen te komen. Heb je naar hem geluisterd? Niet geïnteresseerd? Helemaal niet. Ja, ja. Interesseert me niet, daarom luister ik niet naar hem. Als aan jullie onder volk jaren, als aan hoge bloeddruk in Libië onder volk. Dus als ik moet kijken naar al die beslissingen, toch? Dan wil ik geen hoge bloed hebben, toch? Dus dan wil ik op een gegeven moment niet meer naar die rommel luisteren. Oplossing om aan kong, dan ben ik bouwt saka ben ubigi wan tranyu regering. Wat uno man tanso, akondre komoro tranga, Dave, het tanga dat ben bouw aan taki. Dan wil ik zeggen, ik slaap als een roos. Als ik naar mijn kussen loop, val ik in slaap. En ook al is de hele stad in rep en roer of de hele stad brandt af, de ene die slaapt is Wouders. Het land is heerlijk, maar de mensen die maken er ook puinhoop van. Dimo, lobi asia bokwe. Dimo, lobi asia bokwe. Dimo, lobi asia bokwe.